Vogelpark Avifauna is een middelgrote dierentuin in Nederland. En wij zijn als enige Nederlandse dierentuin gespecialiseerd in vogels. We bestaan al bijna 75 jaar. Hebben momenteel meer dan 200 soorten vogels in onze collectie, waaronder 20 soorten papegaaien en parkieten. We hebben ook al 70 jaar ervaring met het houden van, het verzorgen van en het kweken met allerlei papegaaiachtigen. Tientallen soorten papegaaien hebben we al tot broeden kunnen brengen. We zijn niet zomaar een dierentuin, wij zijn een dierentuin die natuur heel belangrijk vindt. We hebben een hele lijst van ideële doelstellingen en die komen uiteindelijk allemaal neer op één ding en dat is natuurbehoud. We hebben allerlei lokale natuurprojecten waar we heel actief bij betrokken zijn. We beheren natuurgebieden, we zijn met lokale vogels heel actief om die te beschermen. En we hebben ons eigen herintroductieproject voor pelikanen in Nederland, waar we nu mee bezig zijn. Helaas zijn we nog lang niet zo ver als jullie hier op Aruba en de daadwerkelijke introductie zal nog wel een jaar of 5 op zich laten wachten. Maar we zijn dus ook vanuit Nederland al heel actief in het hele proces van een herintroductie. Hoe komen wij als Nederlandse dierentuin hier op Aruba terecht? De contacten zijn al heel lang. Natasha Silva, die hier werkzaam is, heeft in het ver verleden ook bij ons bij Avifauna gewerkt. We zijn ex-collega's en die contacten zijn altijd gebleven. En zo is het gekomen dat in 2020 ik hier op Aruba ben gekomen om FBNA te helpen een inventarisatie- en monitoringplan op te stellen voor de natuur en met name de vogels hier in Arikok. En in 2020 zijn we ook al flink aan het praten geweest over de Prikici, waar het toen al slecht mee ging, om daar een rescue plan voor op te stellen. En ook kwam toen de LoRa al ter sprake. We hebben toen op dat moment besloten om direct aan de slag te gaan met Prikici. Daar hebben we ook al heel wat stappen in gemaakt in de voorbereidingen. Alleen toen was het augustus 2022 en waren er ineens 33 LoRa's. Op dat moment besloten de pauzeknop in te drukken voor de Prikici en ons volledig te richten op de LoRa's, want die waren er nu eenmaal opeens. FBNA heeft zich daar niet op voor kunnen bereiden. Dus wij hebben ze op dat moment kunnen ondersteunen met advies op het gebied van het verzorgen van de dieren, dieet van de dieren, veterinaire kwesties. En we zijn eigenlijk steeds betrokken geweest bij alle plannen naar dit moment toe van de release. Nu zijn we dus op het punt dat de eerste vogels zijn losgelaten. Het is een belangrijk moment, het is een kritisch moment, vandaar dat wij hier ook nu in deze periode zijn. Ik ben hier samen met een collega om in deze cruciale weken ondersteuning te bieden, maar ook om een post-monitoring plan op te stellen. Want de release is maar één stap. Het is heel belangrijk om de vogels goed te gaan monitoren, hoe ze zich gaan gedragen de komende weken, maanden, jaren. En op basis daarvan een goed monitoringplan op te stellen waar je weer acties aan kunt koppelen. Dus van tevoren niet te voorspellen hoe zo'n release gaat verlopen. Vandaar dat het belangrijk is dat we hier nu zijn, dat we zien wat de dieren doen. Ze kunnen bijvoorbeeld als individu alle kanten opvliegen. Ze kunnen als groep naar de andere kant van het eiland vliegen. Ze kunnen besluiten om lekker bij de release site te blijven. Het is van tevoren niet te voorspellen. Dus we zijn hier nu dagelijks bij en we zijn nu al bezig met collega Jack en Gian om een monitoringplan op te stellen. De komende jaren zullen wij het project blijven ondersteunen op allerlei manieren. Sowieso de komende tijd met advies en afhankelijk van hoe het project zich gaat ontwikkelen, hopelijk nog op allerlei andere manieren. En wij hopen ook binnenkort, als dit achter de rug is, het Prikici-plan weer op te pakken. Want ook de Prikici heeft echt de hulp nodig om hier te kunnen overleven op het eiland. Ik wil graag nog ook melden dat het echt heel bijzonder voelt om hier aanwezig te zijn. Het is voor mijn gevoel echt een historisch moment voor Aruba. Een vogel, de LoRa, die hier echt thuis hoort, die komt weer terug. Mensen van Aruba kunnen van deze vogel gaan genieten. In eerste instantie in het park en hopelijk in de toekomst ook op allerlei andere plekken op het eiland. En ik denk ook dat het een keerpunt kan zijn in de natuurbescherming en de natuurwaardering hier op het eiland. Dus nogmaals, hartelijk dank dat we hierbij aanwezig kunnen zijn. En ik heb alle vertrouwen in FBNA dat ze dit tot een heel goed einde gaan brengen en dat het project een succes wordt.